Het laatste concert is spelen van muziekgroep Riek Troch Muziek. Na 35 jaar zit er voor haar neer oors meer op dan te stopje. Een drege kar, ek van Matten van der Leij, die het al 26 jaar meespeelt. Hij zocht tegen positief waarom op alle jaren. Machtig mooi. En het is altijd een vrij en blij geweest. En sinds 6 zo'n hier, 8 jaar alweer, hebben we een dirigent die wist wat er wordt. Die weer heel geleerd. En daar hebben we een heel soort van geleerd. En dat is machtig mooi. De reden dat ze ophouden moeten is dat de groep mij de jaren liedser worden is. En er ek je na je onwas mee kwam. Ik speelde de leeftijd mee van de muziekgroep en vernemen ze dat het meisje van muziek ook telkens dreger werd. We zijn voordat het echt het proces van afsterving inzet, van uitsterving. Leven nou zwaar hier dat we dat net bereiken, maar dat we dus met z'n allen er een mooie, goede afsluiting van mensen en had het 34 jaar lang bestaan. En iedereen wie er toen ik het voorstel, ik wil content mee. We hebben talloze verzorgingshuizen, talloze ziekenhuizen, instellingen. We hebben het spelen gehad. Een spietige keus, maar al de mooie herinneringen zullen ze net vergeten. Ja, alle keren wat Schaffel hier bestaan natuurlijk nog. En dan hier weer even een feestje. Maar verder, nee, ik zou het zo net weten. Alleen, het was al een beetje spannender op je leeftijd. En toen heb je zo'n, wij moeten stoppen. Dat kan het door. Ons eind van het seizoen doen we altijd een hele mooie einduitvoering. En dat we altijd een berg mensen, misschien 150, 200 mensen. En als ik dan de reacties in het publiek zeg van hoe mooi ze het vonden, dan neem je dat woord. Ja.